Zodat het nou lijkt, maar Gerard Mollema op Artisdij geen waljekoekenverkeerpje van zijn vertrouwde plak af. Zijn drukste dag van het jaar valt namelijk op een snij. En op snij mag er net verkocht worden in Dantenbedeel. Hey, maar ja, dat is wel de dag, dat je het wel, dat je wel hier mat eigenlijk. Er zijn prutte mensen die wel Artisdij wel olieballen hebben. En ik krijg bedrijven en andere bestellingen staan wat wel bakt worden moet. Dus ja, dat wordt dit hier wel weer even een dingetje. Ja, er wel wat slapeloze nachten van, dat je denkt, hoe komt het al hier weer? En vaak komt het, ik al wel weer goed, maar ja, het moet al hier wel even. De gemeente kan voor speciale gevallen ontheffing verlenen. Maar op dit stuit binnen alle onvragen nog in behandeling. Mocht de ontheffing net verleend worden, had Gerard al een plan B. Ik heb vergunning in Kolm erin, dus ik ben hier tot en met het 30ste hier. En daarna maak eigenlijk alles over kop naar Kolm te slepen. Dat je daar de Artisdij nog hier bent. De vrachtauto moet we voor alles met impact weer. En dat zijn al hectisch en drukke dagen, lange dagen. Dus ja, vaak is het in de crème. Ik wil dat alles weer even goed skimmert. Dan, dat gebeurt vaak s'nachts al, hè. Maar ja, nou moet je s'nachts ook naar de crème verplaatsen. Dat wordt wel weer een uitdaging.